Theodore Sparks is the writer of this book and some other booklets. En hij heeft niet alleen dit boek geschreven, maar ook vele andere. And perhaps you've never heard of his name. I had never heard of his name before. Misschien heb je nog nooit van Theodore Sparks gehoord. But perhaps you know this man on the left, Watchman Nee. Maar misschien ken je wel de man aan de linkerkant. A pastor from China. En dat was een voorganger in China. Who spent most of his life in jail. Die de meeste van zijn tijd in de gevangenis doorgebracht And he also wrote some very powerful books. Hij heeft hele krachtige boeken geschreven. But Watchman Nee was inspired by Theodore Austin Sparks. Maar het was Theodore Austin Sparks die de inspiratiebron voor Watchman Nee was. I didn't know that. En dat wist ik niet. So I tried to figure out who he was and what he wrote about. Dus ik wilde gaan ontdekken wie hij was en waarover hij geschreven heeft. So these men met each other in the UK. En deze mannen hebben elkaar in Engeland ontmoet. And I hope you will be inspired like me. En ik hoop dat je net zoals ik door geïnspireerd zult raken. We will start with laying the foundation of spiritual education by looking at Ezekiel. En we gaan eerst naar Ezekiel kijken om daar de geestelijke fundamenten te leggen. This well-known prophet had been given a lot of visions by God in his life. De profeet heeft heel veel visioenen gekregen van God in zijn leven. And the key theme of his teachings and the meaning of his name. En de sleutel van zijn onderwijs, maar ook de betekenis van zijn naam, is God makes us strong. Is God maakt mij sterk. The writer of this book was of course Ezekiel. En als we naar het boek Ezekiel kijken, dan weten we natuurlijk dat de schrijver Ezekiel is. And he was one of the three prophets, Ezekiel, Jeremiah and Daniel. Jeremiah and Daniel were the other two, but they were also priests. Maar ze waren tevens priesters. And although Ezekiel was a priest, he will be mostly remembered because he was a prophet. En ook al was Ezekiel een priester, hij zal toch het meeste gedacht worden als aan een profeet. And more about that in a minute. En daar gaan we het straks nog meer over hebben. And those three were living in the same space of time. Ze leefden alle drie in hetzelfde tijdperk. Yes, Ezekiel was the son of Buzi. Ezekiel was de zoon van Buzi. He had his own home. Hij had zijn eigen huis. And he was married. Hij was getrouwd. Not all of them were married, but he was married. Niet iedereen was getrouwd, maar hij wel. And like Joseph and Jesus, his ministry started at the age of 30. En zijn bediening begon net zoals bij Jozef en bij Jezus op 30-jarige leeftijd. Ezekiel's ministry was prophetic mainly. En zijn bediening was voornamelijk profetisch. And it was initiated by God. En het was natuurlijk door God opgestart. And if Ezekiel had not been in exile in Babylonia, en als Ezekiel niet in de ballingschap in Babel had gezeten, I think he would have begun his service to God as a Levitical priest. dan was hij ook waarschijnlijk gewoon een Levitische priester geworden. But first God had other plans with him. Maar God had allereerst andere plannen met hem. But before those plans would come to pass, voordat die plannen zouden gaan beginnen, God wanted to do something else first of all. wilde God allereerst iets anders doen. And we can read about that in Ezekiel 1 verse 1. En dat lezen we dan ook in Ezekiel 1 vers 1. While I, Ezekiel, was among the exiles, the heavens were opened and I saw visions of God. Toen ik, Ezekiel, te midden van de bannelingen woonde, opende de hemel en kreeg ik een visioen van God. So here we see God's longing for all of us, I think, to set us free in a spiritual sense. En hij zag dus het verlangen van God voor ons allemaal om ons geestelijk vrij te zetten. And although it would be logical for Ezekiel to become a priest, en ook al was het logisch dat Ezekiel de priester zou worden, because in the natural he was born from the tribe of Judah, want hij was geboren uit de stam van Juda, God first of all opted for the choice of him being a prophet. koos God er eerst voor dat hij een profeet zou zijn. But before he could become a prophet, he had to have an encounter with God. Maar voordat hij profeet kon worden, moest hij een ontmoeting hebben met God. And the vision that Ezekiel got was that the heavens opened. En het visioen van God wat hij kreeg was dat de hemel zich opende. Well, we know about the heavens opening. We weten dat de hemel zich opent.
when Jesus was baptized. We zagen dat toen Jezus gedoopt werd. And I'll get back to the open heaven during the 6th study. En tijdens het 6e deel zullen we over de open hemel gaan praten. But it's now important to know that God wants to set us free in a spiritual dimension. Maar het is nu belangrijk dat we zien dat God ons vrij wil zetten in een geestelijke dimensie. And that He wants to reveal Himself first of all in this context. En dat Hij ons eerst op die manier wil laten zien. So we get a revelation of who He is. Zodat we ook een openbaring krijgen van God, van wie Hij is. So we won't get to know Him if we haven't met Him. En we kunnen Hem niet leren kennen als we Hem niet ontmoet hebben. Amen. Let's zoom in on this aspect. Dus laten we naar dat aspect gaan kijken. So God first of all wants to reveal Himself. Allereerst wil God zichzelf dus openbaren. To be more precise, He wants to reveal Christ in us. Om het nog duidelijker te zeggen, Hij wil Christus in ons openbaren. Because Christ was and still is God in the flesh. Want Christus was en is nog steeds God als vlees geworden. If a prophet comes in this morning, Als vandaag een profeet hier binnen zou komen, you only have to ask her or him one thing. hoef je hem of haar maar één ding te vragen. Is Jesus and was Jesus God in the flesh? Is Jezus het vlees geworden woord? And if he or she says no, En als hij of zij zegt nee, kick him or her out. schop ze er dan gauw uit. Well, that's very important. En dat is heel belangrijk. God wants to reveal Himself to us. En God wil zichzelf dus aan ons openbaren. And do you believe that He still wants to do that regarding us? En denk je dat hij dat nog steeds doet? Okay, amen. Okay, and people say? Amen. Amen. Yes. Another prophet, Malachi, said in chapter 3, verse 6a. Een andere profeet, Malachi, zei in hoofdstuk 3, vers 6a. For I am the Lord, I do not change. Ik de Heer, ik ben niet veranderd. And Paul added something to it in Hebrews 13, verse 8. En Paulus voegde daar nog iets aan toe in Hebreeën 13, vers 8. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Jezus Christus blijft dezelfde, gisteren, vandaag en tot de eeuwigheid. Well, the Lord Jesus had not been born yet. Ook al was Jezus nog niet geboren, Neither in the days of Ezekiel nor in the time of Malachi. niet in de dagen van Ezekiel of in de dagen van Malachi. But it should be clear that the Lord God, who revealed and still reveals Himself Maar het moet wel duidelijk zijn dat de Heere God zichzelf nog steeds openbaart in His Son Jesus in zijn Zoon Jezus. is the same now and forever. En die blijft dezelfde nu en in eeuwigheid. He still wants to show up. Hij wil nog steeds hier komen. And I think we live in a day and age where we need more of His revelation. En ik denk dat we vandaag in een tijd leven waar we meer van zijn openbaring nodig hebben. More of Himself. Meer van hem nodig hebben. Especially regarding the revelation of Himself. Zeker als het gaat om de openbaring van hem. Amen? I repeat, we live in a time in which we need more of God. Dus we leven in een tijd waar we meer van God nodig hebben. More than ever we need revelation of Him. Meer dan ooit hebben we een openbaring nodig van hem. Well, not that most people really seek Him. Maar het is niet zo dat mensen hem actief zoeken. But anyhow, God is still looking for people who want to see Him. Maar God blijft ons aansporen om hem te blijven zoeken. It says in Amos 5 verse 4, where He says to Israel, En dat zie je ook in Amos 5 vers 4 waar hij tegen Israël zegt. search diligently for me and regard me as more essential than food, so that you may live. Zoek ijverig naar mij en beschouw mij als belangrijker dan voedsel, opdat je zult mogen leven. God is looking for people, He is longing for people who want to serve Him. God verlangt naar mensen die hem willen dienen. A God who sent His only begotten Son Jesus to die for our sins, to give us life. God heeft zijn eigen Zoon Jezus gezonden om voor ons te sterven en ons leven te geven. A Son through which He wanted to reveal Himself. Een Zoon door wie God zichzelf kon openbaren. As Christ said in John 14 verse 9, En Christus zei het zelf in Johannes 14 vers 9. anyone who has seen me has seen the Father. Die mij gezien heeft, heeft de Vader gezien. But as I said, most people are not really seeking Maar God. net, wat ik net al zei, de meeste mensen zoeken niet echt naar God. Saul was a man who fought for God's interests, Saulus
man die vocht voor Gods belangen. but had not really encountered him. Hij had nog niet echt een ontmoeting met hem gehad. And nowadays we would have called him a Je fundamentalist. zou hem vandaag de dag een fundamentalist noemen. He was the first extremist, Hij was echt extreem. terrorist as well. En ook nog eens een terrorist. But God had a plan for Saul Ondanks dat had God een plan met Saul. and encountered him on the road to Damascus. En hij kwam hem dus tegemoet op de weg naar There he was Damascus. struck down by the power of God. Daar werd hij gevloerd door de glorie van God. He was blinded, not killed, En hij werd erdoor verblind, gelukkig niet gedood. because God still had a plan with him. Omdat God nog steeds een plan had met zijn leven. Well, in our days we still have fundamentalists, we know about that. Ook vandaag de dag kennen we fundamentalisten. Isn't it striking that a lot of them are touched by the Lord at this very moment, in the Middle Is East? het niet opvallend dat juist in het Midden-Oosten heel veel mensen aangeraakt worden door de Heer Jezus? Revealing himself through his son Jesus in visions and dreams. En dat hij zichzelf openbaart in visioenen en dromen. And isn't it wonderful that he gathers people to him like he did with Saul? En eigenlijk doet hij hetzelfde als hij met Paulus gedaan heeft. Hij trekt mensen naar zich toe. Now back to us, you might say, but Robert, I've never had experiences like that. Nou, en als we nu naar onszelf kijken, zou je kunnen zeggen, Robbert, ik heb nog nooit zo'n ervaring gehad. Well, perhaps not like that, not as impressive like that. Nou, misschien niet zo belangrijk als op die manier. But we should be aware that God is very creative in revealing himself to us. Maar pas op, want God is heel creatief in zichzelf openbaren. In a lot of situations we don't consider him to reveal himself. En meestal verwachten we niet dat hij zichzelf zal openbaren. Or perhaps a few of you, or perhaps most of you, would like to have an encounter with an angel, for instance. Maar misschien zou een van jullie, of misschien wel allemaal, graag een engel willen ontmoeten. But do you realize that most encounters with angels are encounters with seemingly ordinary people? Maar meestal, als je een engel ontmoet, zijn dat doodnormale mensen. Paul wrote in Hebrews 13 verse 2, En Paulus schreef in Hebreeën 13 vers 2, do not neglect to extend hospitality to strangers, for by this some have entertained angels without knowing it. er staat en houdt de gastvrijheid in ere, want zo hebben sommigen, zonder het te weten, engelen ontvangen. 20 years ago I visited Albania in 1999. 20 jaar geleden was Robbert in Albanië. And I visited Tirana, the capital, with a friend of mine. En samen met een vriend ging hij naar Tirana, de hoofdstad. And after a week we left Tirana on the last day of the Kosovo conflict. En tijdens het Kosovo-crisis op die laatste dag gingen wij daar weg. We evangelized in refugee camps in Tirana. Wij gingen naar kampen toe om daar te evangeliseren in Tirana. And a lot of Kosovo Albanians, a lot of Muslims as well, came to En Christ. er waren heel veel moslims in Albanië tot Christus. And we were exhausted and longing for a decent bed to sleep on. En natuurlijk waren we uitgeput en we verlangden naar een goed bed om eens in te kunnen slapen. In those years you could not travel by plane Toen kon je nog niet per vliegtuig reizen, because you had those NATO fighters. So you had to go by a boat with a ferry from Italy to Albania. dus de enige manier om daar te komen was met een veerboot vanuit Italië. There were a lot of criminals on deck. Want onderweg naar Albanië waren heel veel criminelen die op dek We hadn't stonden. been able to have a cabin for ourselves to sleep in. En er was geen hut ter beschikking voor ons om in te kunnen So slapen. with our luggage we had to sleep on deck. Dus we sliepen met ons bagage op het dek. So then I slept for a few hours and then my friend slept for a few hours to protect our luggage. We deden dat onbewustig voor een paar uur om onze bagage te beschermen. And during the week we didn't have a lot of sleep as well. En tijdens die week hebben we ook niet veel kunnen slapen. So we were really very tired. Dus waren we heel erg moe. And we walked on the ramp of the ship, En toen we dus de helling van het schip opliepen, having heard that there was still no place on the ship to sleep. op de terugweg hoorden dat er nog steeds geen plek was voor ons om te slapen. And on our side, an elderly woman, she joined us. Kwam er naast ons een oudere dame lopen. And she accompanied us and took us to a cabin on the ship. En ze bracht ons naar een hut op het schip. Which was very weird because she was not one of the crew. En dat was grappig, want ze was niet eens eentje van de crew. And they were fully booked. En ze zaten hartstikke vol. And we wanted to enter the cabin and at the same time we wanted to thank her for helping us. En we wilden die hut binnenstappen en we wilden haar bedanken dat ze ons geholpen had.
but she had already disappeared. Maar ze was er niet meer. So at that moment we realized that it should have been an angel. Dus op dat moment realiseerden we ons dat het een engel was geweest. It was one of the moments we had that were very special in us. En dat waren een van die bijzondere momenten die we hadden tijdens die week. Well, if you have never experienced a thing like that, Dus als je zoiets nooit hebt meegemaakt, God can also encounter us through fire, water or winds. kan God ons ook tegemoet komen door gebruik te maken van vuur, water en wind. And that's also very special. Dat is net zo belangrijk. He met Moses in the burning bush, Hij ontmoette Mozes in de brandende braamstruik. showed the people of Israel his presence in the pillar of fire at night, En hij liet het volk Israël zien dat hij er was door middel van de vuurkolom 's nachts and in a pillar of clouds during the day, en de wolkolom overdag. but also in a less spectacular way when he met Elijah in the sound of a gentle blowing. Maar aan Elia liet hij zich minder spectaculair zien door het zachte suizen van de wind. Whatever way God chooses, it's up to him. Welke weg God ook kiest om zich te openbaren, dat is aan hem. As long as we realize that he wants to encounter us, Als we maar beseffen dat hij ons wil ontmoeten. especially if we diligently search for him, In het bijzonder als we hem ijverig zoeken. and that he will show up. En dan zal hij zichzelf laten zien. Sometimes in spectacular ways, Soms op spectaculaire wijze. but mostly in things we might not consider to come from God because they seem so ordinary. Maar meestal in dingen die we misschien niet van hem verwachten omdat ze zo gewoon zijn. Why this long introduction? En waarom dan deze lange introductie? Because Sparks wants to explain first of all the importance of really knowing God through revelation. Omdat Sparks allereerst het belang uit wil leggen van het werkelijk kennen van God door openbaring. And why is that so important? En waarom is dat zo belangrijk? Because Sparks states in his booklet that the Holy Spirit's first object is to reveal Christ in us. Omdat Sparks in zijn boekje uitlegt dat het eerste doel van de Heilige Geest is om Christus in ons te openbaren. And after that he will work to conform us En dan wil hij helpen om te groeien. to Christ. En dat we meer zijn zoals Christus. Sparks uses the expression to learn Christ En daarom gebruikt Sparks de uitdrukking Christus leren kennen. when he talks about conforming us to En Christ. daarmee bedoelt hij dat we groeien naar het beeld van Christus. But before the Spirit can do that, he first wants us to see Christ. Maar voordat de Geest dat kan doen, wil hij eerst dat we Christus zullen zien. And that has to do with the way God wants to reveal himself to us. En dat is de wijze waarop God zichzelf kenbaar wil maken. I've already given a few examples of the ways in which God can reveal himself. En we hebben al een paar voorbeelden daarvan gegeven. So Sparks stated that the first object of the Holy Spirit is to reveal Christ in us. Dus het eerste doel van de Heilige Geest is om Christus in ons te openbaren. But he immediately explains why it is so difficult for us to experience God. Maar hij legt ook direct uit waarom het voor ons zo moeilijk is om Christus te ervaren. Matthew 11, verse 29a. En dan gaan we kijken naar Mattheüs 11, vers 29a. Take my yoke upon you and learn from me by following me as my disciple. Neem mijn juk op je en leer van mij door mij te volgen als mijn discipel. This passage was written well before the outpouring of the Holy Spirit. En dat was al geschreven lang voordat de Heilige Geest gegeven werd. And it was understandable that the disciples still had to learn from Jesus, En het was begrijpelijk dat de discipelen nog steeds van Jezus moesten leren. because they first had to learn discipline before they would become apostles, sent ones. En ze zouden eerst als discipels moeten gaan leren voordat ze apostelen zouden worden, de uitgezondenen. The Lord was still around, which gave the disciples enough time to learn from Jesus. En de Heer Jezus was nog steeds op aarde, dus ze hadden genoeg tijd om van Jezus te leren And enjoy his presence. en zijn aanwezigheid daarin te zijn. But they had to come from a point of learning from Jesus Maar ze moesten ook op een punt komen om van Jezus te leren. to come to a point to learn Jesus, who he is and who he was as a person. En om van Jezus te leren wie hij was als een persoon. You may have read the Bible 10 or 20 times, Misschien heb je de Bijbel al 10 of 20 keer but gelezen. it doesn't say anything. Maar dat zegt nog helemaal Without the Holy niks. Spirit, you will not
really know Want Jesus. zonder de Heilige Geest zul je Jezus niet echt kennen. So that's the difference. En dat is het So verschil. you can learn from him, Dus je kan over hem leren, from his words, vanuit zijn woord. but you also need to get to know Jesus in a personal Maar way. je moet zelf ook Jezus persoonlijk So leren it's a kennen. very important En difference. dat is een heel groot verschil. We need the Holy Spirit for that. En daar hebben we de Heilige Geest voor nodig. And the disciples needed the Holy Spirit. En dus daarom hadden de discipelen de Heilige Geest nodig. And if they needed the Holy Spirit, En als zij de Heilige Geest nodig hadden, so do we. hebben wij het zeker. You may say, Robbert, I wish Jesus was still around. En misschien zegt Robbert, ik wou dat Jezus hier nog steeds was. And I wish I was one of his En disciples. dat ik dan een van zijn discipelen zou zijn. Then it would be much easier. Dan is het veel gemakkelijker. Is that really true? Maar is dat echt waar? Remember what Jesus said to his disciples shortly before his suffering. Denk maar eens aan wat Jezus tegen zijn discipelen zei vlak voor zijn lijden. It's the next passage, John 16, verse 7. En dat is het volgende vers, Johannes 16, vers 7. But I tell you the truth, it is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I go, I will send the Holy Spirit to you to be in close fellowship with you. Maar ik vertel jullie de waarheid, dat het in jullie voordeel is dat ik wegga. Want als ik niet wegga, zal de Helper niet bij jullie komen. Maar als ik weg ben, zal ik hem naar jullie toesturen, zodat hij heel dicht bij jullie zal zijn. Isn't that great? Is dat nou niet geweldig? So I repeat this, what he said before his suffering. Dus dit is wat Jezus zei voor zijn lijden. I will send the Holy Spirit to you to be in close fellowship with you. Ik zal de Heilige Geest sturen om heel dicht bij jullie te zijn. The disciples who have become apostles after Pentecost De discipelen werden pas apostelen na Pinksteren needed the Holy en Spirit. ze hadden de Heilige Geest nodig. Not until they were filled with that Spirit, Pas nadat ze met de Geest vervuld waren, they were able to do miracles, signs and wonders. werden ze in staat gesteld om wonderen en tekenen te doen. If they needed the Spirit, Als zij de Heilige Geest nodig hadden, so do we. dan hebben wij dat zeker. However, the reality among Christians is that most of us tend to imitate Christ Maar de realiteit onder de meeste christenen is dat ze Christus imiteren, instead of inwardly getting to know Him. in plaats van dat ze hem innerlijk leren kennen. Imitating Christ. Het imiteren van Christus. Without the Holy Spirit, we can only imitate Christ Zonder de Heilige Geest zijn we alleen maar bezig om Christus te imiteren. by doing what we think He would do. En door te doen wat wij denken dat Hij zou gaan doen. We think we do the will of God. En daarmee denken we dat we de wil van God doen. But regarding the foundation of spiritual education, Maar als het gaat om de grondslag, om het fundament van de geestelijke opvoeding, we should first of all understand that Christ is totally different from us. en daarom is dit de eerste les van deze serie, we moeten begrijpen dat Christus totaal anders is dan wij. Totally different from us. Totaal anders. He's totally wired in a different way than our brains are wired. Een hele andere manier in elkaar dan onze hersenen. If we don't grab that knowledge, En als we die kennis niet pakken, we will never understand Him. dan zullen we hem ook niet kunnen begrijpen. He thinks and acts totally different compared to how we think and act. Dus hij denkt en doet totaal anders dan wat wij denken dat we zouden moeten doen. And even his friends, his disciples, and even his mother had to find out the hard way. En zijn discipelen, zijn vrienden en zelfs zijn moeder moest dat op een moeilijke wijze ontdekken. You know about the wedding from John 2? Weet je nog, de trouwerij in Johannes 2? Where Jesus says to his mother in verse 4a, Daar zegt Jezus tegen zijn moeder in vers 4a. in which Jesus gave quite a remarkable response to his own mother. En dan gaf hij nog een reactie op zijn eigen moeder. Dear woman, what is that to you and to me? Beste vrouw, wat heeft dat met u en mij te maken? Well, this is however a weak translation. What he actually said was, En dat is eigenlijk een zwakke vertaling van wat hij eigenlijk zei. Dear woman, you and I are thinking in different realms. Hij zei, beste vrouw, u denkt op een heel ander vlak dan ik. At this moment we have nothing in common. En we hebben op dit ogenblik niets met elkaar gemeen. Rather harsh, wasn't he? Dat was nogal opmerkelijk. He's so totally different from Hij is us. zo totaal anders van ons. And secondly, we can never meet God's standards. En ten tweede moeten we begrijpen dat Gods maatstaf onbereikbaar voor ons is.
His standards. We kunnen echt zijn maatstaven niet bereiken. Yes, but it's all about God's love, first of all. Allereerst gaat het over Gods liefde. Because when Jesus would come in, Want als Jezus hier binnen zou we would komen, experience His love. zouden we zijn liefde And because of ervaren. His love, people changed. En vanwege zijn liefde kunnen we dan veranderen. Not because of the law, but because of His love. Niet vanwege de wet, maar vanwege zijn liefde. Amen. Because God knew along that we would not be able to keep the law. Want God wist die hele tijd al dat wij niet in staat zijn die wet te houden. Nicodemus found out while talking with Jesus during that special night. En Nicodemus heeft dat ook ontdekt toen hij die speciale nacht met Jezus ging praten. Doing good and knowing a lot about God was not enough. Goede daden doen en veel over God weten was niet voldoende. And it's still not enough. En dat is nog steeds niet genoeg. And Jesus told him in John 3 verses 7 and 8. En daarom zei Jezus ook in Johannes 3 vers 7 en 8. You must be born again. The wind blows where it wishes and you hear its sounds, but you do not know where it is coming from and where it is going. So it is with everyone who is born of the Spirit. Wees niet verbaasd dat ik zei dat jullie allemaal opnieuw geboren moeten worden. De wind waait waarheen hij wil. Je hoort zijn geluid, maar je weet niet waar hij vandaan komt en waar hij heen gaat. Zo is het ook met iedereen die uit de geest geboren is. And like Nicodemus, we too need to be born of the Spirit. En net zoals Nicodemus moeten wij ook uit de geest geboren worden. And when I talked about brokenness, I also talked about Nicodemus. En toen we het hadden over gebrokenheid, hebben we het ook over Nicodemus gehad. That we all need to be born from above, We moeten van bovenaf herboren worden. from heaven. Vanuit de hemel. That's the only way in which we will be able to learn Christ. En dat is de enige manier waarop we in staat zijn om Christus te leren So kennen. if you accept Jesus, the Holy Spirit will come and live inside of you. Met het accepteren van Jezus komt ook de Heilige Geest binnen in And je. then you will really get to know En Jesus. dan zul je hem echt kunnen leren kennen. Do you understand why it is so important to have the Holy Spirit as our helper? Begrijp je nu waarom het zo belangrijk is om de Heilige Geest als onze helper te hebben? The one who will be given to us by Christ, the baptizer in the Holy Spirit. Christus is degene die ons de Heilige Geest geeft. Hij is de doper van de Heilige Geest. The one who will show us the Lord. Hij zal ons de Heer laten zien. And the one who wants to help us to become more and more like En Jesus. hij zal ons helpen om meer als Jezus te worden. Perhaps you say, Robert, I'm already living in the power of the Holy Spirit. En misschien zegt je, Robbert, ik leef al lang in de kracht van de Heilige Geest. What more do I need? Heb ik dan nog meer nodig? Well, Paul was fully living in the power of the Spirit. Maar Paulus leefde ook volledig in de kracht van de Geest. And even he said in Philippians 3 verse 10a, En zelfs hij zei in Filippenzen 3 vers 10a, that I may know him. dat ik hem mag leren kennen. Let us stretch out for more of him. Dus laten we ons blijven uitstrekken naar meer en meer van hem. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Dank u wel, Jezus. Thank you that you are the baptizer in the Holy Spirit. Dank u wel dat u de doper in de Heilige Geest bent. That you want to help us Dat u ons wilt helpen to really get to know you. om u echt te leren kennen. Not to just know from you, Niet alleen over u iets leren kennen, from the Gospels, vanuit het evangelie, but through your Holy Spirit. maar door uw Heilige Geest. And that you will enable us this new week En dat u ons daartoe in staat stelt, de week die to be komt, fully filled with the Holy Spirit. om totaal gevuld te zijn met de Heilige Geest. To be used by you in a mighty way. Om door u gebruikt te worden op een machtige wijze. Through miracles, signs and wonders. Door wonderen, tekenen. I thank you for everybody who is here today En dank u voor ieder die hier is vanmorgen. and who is very welcome this day. En die hier welkom zijn vanmorgen. That you pass the rows. Dat u de rijen doorgaat. That you touch each and everyone Dat u ieder zult who has an illness, die ziek is, physically die fysiek ziek is, or mentally of mentaal ziek is, or emotionally. of emotioneel ziek is. Thank you, Lord. Dank u wel, That you will make a way dat u de weg zult through our voorbereiden. bodies, Door onze lichaam, through our souls, door onze ziel, and even through our en spirits. zelfs in onze geest. Even if it's melted together with your spirits, Zelfs als het samen gesmolten wordt met uw geest. there's still a lot of me, myself, and I. Er is nog heel veel van mij, mijzelf en ik daarin. Please, Lord, get rid of it. Maak er ons los van. Take it out of us. Neem het bij ons weg. So that we are totally free, Dat we totaal vrij mogen a zijn. clean channel for you to work through En us. een rein kanaal mogen
zijn, maar door u kunt werken. Through your Holy Door Spirit. uw Heilige Geest. Thank you, Jesus. Dank u wel, Jezus. Amen.